dit is dan Tanij. Hadden we graag willen staan, maar dat gaat niet door. Drie kilometer rechtdoor. Nou, dit was Tanij. Hier hadden we willen staan. Hier was een mooi kasteel. Maar dit was zelf wel overstroomd. Ik moest een heel stuk terugrijden. Leuke kleine dorpjes. Heel veel. Bericht ontvangen. Wil je het horen? Laat jullie de Marmanson continua assertpropager toestand des habitations. Er komt een sms'je binnen, maar wel in het Frans. Zet de informé, evacueringement voor de desautorités. Nou, dit bericht kregen we dus binnen via de Franse melding dat er ergens mensen geëvacueerd worden. Maar we snappen het niet helemaal, maar er ergens is iets afgesloten en worden mensen geëvacueerd vanwege het hoge water. Dus we zullen het straks zien. Ja, dat is toch zo. Het is hier alweer oranje. Hij rijdt gewoon het rode licht. Kan ook. Allemaal van die sierkersen, die Japanse sierkers volgens mij. Is dat water ook best hoog? Daar wordt er weer grondig gewassen voor we op stap kunnen. Regen, regen, regen en nogmaals regen. Zo, de andere kant van het hoofd nog. Het wiebelt wel een beetje, maar Bailey is aardig stabiel op de benen in de camper. Dit is vakantie.
een van onze kijkers vond dat we te weinig zelf in beeld zijn. Nou, hier zijn we dan. Ja, het is ook wel heel nat hier. Een heel grote poort ook. Naast daar. Allemaal van die grote gebouwen, joh. Dit monument is gelegen in het centrum van het vroegere Champagnefront dat zich uitstrekte van Reims tot de Argonne. Het monument is opgericht ter herdenking van de veldslagen die hier hebben plaatsgevonden in de oorlog van 1940 tot 1918. Het is droog. Slechter wegdek kun je niet hebben. Jeetje mina. Moeten die Belgische wegenbouwers sturen die Want Dani was er eigenlijk inderdaad niet. Oh jee man, ja. Verrammeld gewoon helemaal uit elkaar. Nu even op zoek naar een benzinepomp. Die hebben we ook al kilometers lang niet gezien. Op dat idee komen er meer volgens mij. We moeten daarheen, Jan. We mag er hier niet in. Het zijn nog redelijke prijzen. En voor de verandering regent het. Ja. Komt u wel door allemaal kleine dorpjes heen. De snelheidslimiet is 50 km per uur. Nou, het huis staat ook bijna op de weg, of niet? Nou, kijk eens. We zien zelfs de zon nog. Na die heftige buien onderweg. We rijden deze keer wel door hele veel kleine dorpjes. Een stukje leuk. Kijk eens.
terug. Rekenen. We doen iets wat verboden is, maar Route herberekenen. het is maximaal 6 meter. Afmetingen van het voertuig in het huidige profiel overschrijden de grenzen van dit gebied. De schilderingen op die flats. Het ziet er heel wat beter uit dan die grijze muren. Route herberekenen. We zijn nog geen 3 meter hoor. De afmetingen van het voertuig in het huidige profiel We belanden midden in Luik en dan gebeurt het onvermijdelijke. Een klap. Ik zie nog een bestelbusje links en onze linkerspiegel hangt naast de auto. herberekenen. Met het raampje open heb ik hem nog een hele tijd in de hand gehouden totdat we buiten Luik waren, want we konden nergens parkeren. Schade €650. Van het voertuig in het huidige profiel overschrijden de grenzen van dit gebied. heb ik gedaan. Doe het toch. We doen gewoon eventjes. We doen gewoon even. De snelheidslimiet is 30 km per uur. Over de brug bij Florp. Ja, ons dorpje. We zijn bijna thuis. Het is het kleine dorpje Vloderop. Na bijna 8 weken zijn we gearriveerd in Vlodrop. Maar inmiddels is onze camper alweer op weg. Met wie en waarheen, dat zien jullie in de volgende aflevering.